Hallo ballonvriendjes allemaal, welkom bij video nummer 40. En vandaag maken we... de kleine konijn. Wat hebben we nodig voor zo'n lief konijntje te maken? Helemaal niet veel. Dit is een heel makkelijke ballon en een heel snelle ballon. Dus heel geliefd bij kindjes. En heel makkelijk om te werken bij straatwerken, braderijen, feesten waar veel kindjes zijn. Een konijn is snel en eenvoudig klaar. Wat heb je nodig? Een ballon die je bijna helemaal op hebt geblazen, behalve hier laat je nog een klein eindje over. Dit is gewoon om je ballon makkelijk te kunnen dichtknopen. Want dit worden zo dadelijk de oortjes van onze konijn. Nog een tweede ballon. Deze blaas je op en laat ongeveer een 4 tot 5 vingers over aan het einde. Uiteraard in dezelfde kleur. De kleur kies je natuurlijk zelf. Wil je een blauw konijn, maak je een blauw konijn. Wil je een groen konijn, maak je een groen konijn. Ik maak vandaag een paars konijn. Dan heb je nog nodig een witte ballon. Deze blaas je ongeveer halfweg op, want die gaan we helemaal niet volledig gebruiken. En een klein stukje van een roze ballon. Waar je eigenlijk genoeg aan hebt voor één klein bolletje te maken voor het neusje van ons konijntje. Zie je? Wat heb je verder nog nodig? Uiteraard de ballonpomp, een stift en een schaar. En oh, hier ligt nog een lolly. Een lolly is lekker, een lolly is fijn, maar je mag er niet aan zuigen, want dan wordt die klein. Om te beginnen voor ons konijntje nemen we eerst de paarse ballon die we samen hebben geknoopt, dus onze lus. Die gaan we verdelen in twee gelijke delen. Zo. Deze twee delen duw je gewoon naar binnen en draai je samen. Dat worden de oren van ons konijn. Dan neem je de volgende ballon. In dezelfde kleur uiteraard. Maak je ballon goed soepel en zacht. Maak een bubbel van ongeveer 4 vingers. Verbind je oren. De oren van de ballon, natuurlijk niet je echte oren. Maak nogmaals een bubbel van 4 vingers. En verbind deze twee bubbels samen. Het knoopje duw je door deze twee bubbels heen, zodat alles mooi blijft staan. Ziezo, dan hebben we dit. En zoals je kan zien, wordt dit eigenlijk al het hoofdje van ons konijntje. Dan gaan we verder met onze witte ballon. Dus de paarse leggen we even terzijde. Van onze witte ballon gaan we 3 bubbeltjes maken. Eigenlijk gewoon het snuitje van ons konijntje. Dus 1 bubbel. 2 bubbels. En 3 bubbels. De laatste twee bubbels die je hebt gemaakt, dus deze en deze, die gaan we met elkaar verbinden. Door deze gewoon samen te draaien. Dan heb je het snoetje van het konijn. Nu gaan we de wangetjes maken van ons konijn. En dat doe je door gewoon 2 bloemblaadjes of loepjes te maken. Ik maak mijn loops ongeveer een hand groot. Dat is 1. De tweede loop maak ik ongeveer even groot. Ziezo. En de rest van deze witte ballon hebben we niet meer nodig. Dus die leggen we opzij. Die kunnen we misschien nog gebruiken voor ons volgend konijntje. Ziezo. En dan heb je eigenlijk al
dit resultaat. Nu, deze knoop kan je hier gewoon ook weer tussen deze bloemblaadjes verbinden, zodat je eigenlijk je vieze knoop weg bent en je al een mooi konijnensnuitje krijgt. Zie je wel. Zo, dan nemen we onze paarse ballon er opnieuw bij. Voilà. En dan gaan we ons konijnensnuitje eigenlijk verbinden. Dit doen we door deze, dus tussen de twee bubbels eigenlijk. Dit gaan we hier tussen onze bloemblaadjes, die we hier hebben, gaan we daartussen duwen en gaan we verbinden. Dus houd dit gewoon allemaal samen vast en probeer dan met je paarse ballon een beetje te kneden en draai gewoon rond je loops of rond je bloemblaadjes en dan krijg je een mooie verbinding. Even zo. En dan hebben we dit. Mooi al, hè? Dan gaan we de pootjes maken van ons konijntje. Dit is heel eenvoudig. Je kan hier zo ver ingaan als je zelf wil, maar voor straatwerk waar veel kindjes zijn, laat ik het graag snel vooruit gaan en maak ik eigenlijk gewoon een basiskonijn. Dus dit doe ik door een bubbel te maken van ongeveer 4 vingers groot, gevolgd door nog een bubbel van 4 vingers groot. Die draaien samen. Zo. Dan maak je een bubbel die iets kleiner is. Ongeveer een drietal vingers groot. Ongeveer. Of 3,5 vingers. En dan maak je nog 2 bubbels voor de achterste pootjes. Die maak ik iets langer dan de voorste pootjes. Dus laat ons zeggen ongeveer een 5 tot 6 vingers. Zo maak ik er 2. Die verbind ik ook weer samen. En de overschot van onze ballon, dat wordt eigenlijk de staart. Maar konijntjes hebben een heel kleine staart. Dus ik knip hem los. En ik laat daar een beetje lucht uit ontsnappen. Totdat ik nog een klein bubbeltje over heb. Zo. En dan heeft mijn konijn een klein staartje. Nu ga ik de voorste pootjes in de achterste. Ik hoop dat jullie alles goed kunnen zien. Dus dit overschotje kan je natuurlijk ook weer afknippen. Dat was ik even vergeten. Zo. En dan gaan we de voorste pootjes in de achterste pootjes duwen. Dus dat doe je door deze twee bubbels gewoon open te trekken en de voorste pootjes er gewoon tussen te duwen. Zo. En dan is het eigenlijk gewoon een kwestie van alles mooi een beetje op zijn plaats te brengen. Ziezo. Heb ik het nu goed gedaan? Nee. Zo. Voilà. Dit knoopje hier vanachter kan je nog verbinden. Dan is de lelijke knoop ook weg en heb je een mooi kort staartje. Wat we nog vergeten zijn, is het neusje. Het neusje van de zalm. Nee, het neusje van de konijn. Dus knip gewoon je ballon los en knoop dicht. Ziezo. De overschot kan je mooi afknippen. Ziezo, voilà. Niet goed geknipt. Wel zien natuurlijk dat je voor het knoopje knipt en niet achter het knoopje. Dan met het
eentje dat we over hebben, gaan we dit tussen de twee paarden ballonnen brengen. Zo. En dit kan je dan verbinden hier achteraan in jouw loops. Zo. En dan heb je een leuk basiskonijn. Nu, voor de verdere afwerking kan je natuurlijk je oren van je konijn nog een beetje in een leuke vorm masseren. En dan is het natuurlijk enkel nog het tekenwerk dat je kan doen. Zoals jullie weten, ik ben geen tekenaar. Dus ik maak het allemaal heel basis door hier gewoon enkele puntjes op te zetten. En hier maak ik gewoon twee basisoogjes van ons konijn. En dan heb je een leuk basiskonijn waar je heel veel kindjes super blij mee kan maken. Ik dank jullie voor het kijken en ik zie jullie graag terug in een volgende video. Help me, help me uit de nood. Op de Javert schiet ons dood. Dag, lieve ballonvriendjes.